In totaal gaat het om 222.000 beesten, dat is haast een kwart miljoen. Op het ene bedrijf zie je 170.000 vleispieken en op het andere bedrijf 44.000 vleispieken. Bij die 44.000 wie de vogelgriep nog net vaststelt, maar daar hebben we het preventief rommen. Voor met name de eigenaar is wat hier dan gebeurt natuurlijk een enorme klap, want je bedrijf het eigenlijk heel bot rekken, toch iets waar je eigenlijk zelfs ons hier een beetje invloed op hebben, eigenlijk net een heel soort. De omliggende bedrijven, want bij de NVWA werken ze met een 3 kilometerstraal en de bedrijven in het 3 kilometerstraal, daar had ik goed in contact mee gehad. En ja, die meesten, plomveehouders, wat ik zeg, die zitten nou echt met een heel prutte vraagtekens van hoe komt het nou met mijn bedrijf? Die bedrijven ben ik al je bemeusteren terug de NVWA, dus om te zien of daar echt vogelgriep is of net. En ja, dat is de vraag nou eigenlijk. En voor die meesten is het dus echt een tieren onwisse tijd. Er is bij deze bedrijven nog net duidelijk hoe dat vogelgriepvirus hier binnenkwam is, of tenminste bij een van die twee bedrijven. Laten we even jaren naar Piet Faber, die daar wat meer over vertellen kan. Het is altijd een onaangename verrassing. Maar zoals je weet, verleden week of 14 dagen geleden is dat op Schierbonzee dat de vogels de DHL voelen. Ik van vogelgriep, dat hij ze aantonen laten. En ja, blij Schierbonzee, dat is net zo'n groot afstand. Hinnehouders die hebben al een heel soort maatregelen genomen om insleep terug hun cels te voorkomen. Het had blijken dient dat in Zeewolde werd 3 gevallen vlak bij elkaar geweest hebben, dat die virussen zodanig genetisch van elkaar verschillen dat het net aannemelijk is dat het van het ene bedrijf naar het andere bedrijf gaat is. Dus we doen een aantal dingen goed als sector. Maar het bloedt toch altijd weer een riezel hoe zoiets dan weer op individuele bedrijven naar binnen komt.